volmaakt geluk is 1. De zon die schijnt. 2. Helemaal niets hoeven doen. 3. Overal om je heen andere, mooie en gelukkige mensen. 4. Jezus, wat is er nu weer? Ja, dat is toch niet normaal? Ik heb het echt ingesmeerd. Ja, nee, nee, nee. Maar in de kast? Nee. Godver. Laat ze toch, zijn gewoon gelukkig samen. Gelukkig samen? Dat is toch niet gelukkig, man? Dat is ziek. Oh shit. En 4. Volmaakt geluk is voor een ander volmaakte stress. Hey, je hebt echt een beetje kleur gekregen, hè? Hier. Echt. Lekker dagje, hè? Ja, hartstikke. Bedankt, hè? Top idee. Ik denk ook aan alles. Het is een grap. Oh, chef! Oh, chef! Oh, chef! Hey, er ligt er maar een potje koken. Listen, Buster. There's no turning back now. You send for me, I come, please get married. Eet je mee dan? No. Ja. Ludmilla going to van to try on skimpy camisole for a wedding night. Look at Chef May. No peeking. Important to keep mystery in marriage. Heerlijk. Echt heerlijk. Geheim recept. Ja, dat is genoeg. Zeg, schat. Bye. Ik heb een leuk nieuws. Ja. Chef komt bij ons wonen. Waarom? Goed. Chef is hier elke dag. En dan zijn we net een gezin, toch? Ja? Ja. En nu? Weet ik veel. Maar hebben ze niks gevraagd? Hij komt gewoon. Was dat wel? Fuck, ik zit gewoon met een crimineel in huis. Een ex-crimineel. Hey, kunnen jullie niet even helpen of zo? Ja. Nee, we moeten nog... Ja, we moeten nog. Kom doen. Succes nog. Doei. Ik heb zo'n spijt. Ik heb vooral dorst. Colaatje? Ja, lekker. Even niet dus. Wil je iets drinken? Nee! Nou,
Daisy. Goedemiddag. Daisy! Daisy. Ga je ook die deur eens nog doen? Luister, Daisy, we doen allemaal ons best. Doe jij nou ook een beetje mee? Idee. Wat? Ja. Ach. Het is even wennen. Het komt wel goed. En doe voortaan de bril weer omlaag. Eet je? Lekker. Daisy? Kun je aan chef vragen of hij voortaan niet meer naast de pot wil pissen? Nou, ik vind het gewoon ranzig. Als ik een ei wil, maak ik het zelf wel, ja? Dag. Knol! Hey. Wat was dat? Wat? Wat je zei net tegen chef? Het is gewoon een lul! Wat? Hij moet oprot, wat heb ik nou weer met hem te maken? Het is ook mijn huis, ook mijn leven! Luister, Knol, ik heb er nou genoeg van! Chef is mijn vriend en ik wil met hem verder leven en ook met jou, met z'n drieën! Ik snap best dat het wennen is, maar het is niet anders! Dus de keuze is aan jou, of je gedraagt je een beetje of je zoekt een ander huis! Nee, ik bedoel, dat is het niet zo. Jawel, ze zei het zelf. Moet ik kind fik sturen? Kan niet. Maak niet. Kan niet. Niet goed. Komt gemaakt door die chef. Chef? Vriend van Monique. Samen doen. Aha. Ze zei me van alles, weet je. En nou wil ze me niet meer. Waar moet ik nou naartoe? Is ze nog aan? Maar daar is je vriendin misschien. Sme. Goed luister. Jij niet huis zoeken. Jij hier blijven. Hier. Mijn huis. Wonen. Niet weggaan. Goed? Jij altijd hier welkom. Jij mijn kind. Goed. Oh, dank je, dank je. Oh, er is nog nooit iemand zo lief voor me geweest. Is je nog aan het? Bij het oude met mijn haar, mijn heb ik een tien. Oei, astaghfirullah. Deze kulle die hele ongeleerd in jullie hebben. Die hele namskin aan het klus mij. Hier blijven, hier, hier bij mij. Sleep. There's nothing I can do.
Weg. Waar je toch? Waar ga je naartoe dan? Voor jou kan nog wat schelen. Zo blij dat jullie ook goede tijden kijken. Ik was echt bang dat ik dat zou missen. Ze heeft zo haar best gedaan. Mama, kijk naar voetbal. Ja hoor. Ik durf hem niet eens in de ogen aan te kijken. Dus ga je maar weg. Check die gast, check deze gast. Kijk, zo'n lekker kontje die heeft. Weet je hoe knap hij is? Kijk dan, kijk. Ik ook niet. Wel een lekker kontje. Ik hoor lachen, ik hoor zingen. Ik zie aan alles hoe gelukkig ze is. Heerlijk, gezellig. Het kan niet. Het kan wel. Hier, ze gaan zoenen. Let op. Ze gaan zoenen. Doen. Kijk. Zeg, dan bedoel ik daarmee de eerste wethouder van de gemeente Rotterdam. Dat was meneer van der Vlerk. Wat doe jij nou? Zich het lot aantrok van een heleboel Rotterdamse mensen vooral. Zullen we geloven. Die oorlog meegemaakt had. Nou, je weet, Rotterdam is er niet zo best van afgekomen met bommen. Je denkt jij. Super tof. Je moeder nog niet. Het zal wel leren, man. Stom even. Weet je wat ik denk? Nee. Die staat morgen gewoon op de stoel. Echt wel? Ja. Hey. Gaat het? Nee. Is het niet waard, Mo? Is je meisje. Ik kan beter gaan. Ze moet het leren. Ze moet gewoon leren dat niet alles om haar draait. En jij dan? Ik moet het ook leren. Zetten. Ja, jurk aan, boerken aan. Weg. Hoe is dat voor een land? Dunja! Dan met deze. Smaatini. Ik wil dat je was mouwd. Ik wil dat je daar mouwd. Ik wil dat je hem schuwisch. Maar mijn zus is er vandaag. شو يجل احترام وانا قلت لك واخا قلتي لي انت ما كتسمعيش صاحبتك هذيك هضر معاها ان نيت gebeld misschien doet ze dat nog wel stom maar even nou ik ga echt niet meer naar de terug hoor nee blijf gewoon bij jullie Daisy ze kan de pot of met die kutchef Daisy. Nou, trouwens, je moeder wil ook dat blijven. Nou, mijn moeder. Ja. Ja. Mijn moeder. Weet je, Daisy, misschien moet je gewoon een beetje rekening houden met de regels bij ons. Hoezo? Nou, hoe je praat en hoe je het doet. Wat is er mis mee dan?
Voor mijn ouders is dat soms een beetje grof. Die zijn het niet gewend. Wat is dat dan weer voor bullshit? Het is gewoon anders. Anders dan bij jou thuis, anders dan wij twee samen. Ik vind thuis ook anders en Soef ook. Ja, waarom zeggen ze dan niks? Dat doen ze. Maar niet tegen jou, tegen mij. Ik ga wel weg. Daisy. Ik ga wel ergens heen waar ik wel welkom ben. Daisy, je bent welkom bij ons. Hey. Daisy, je bent hartstikke welkom bij ons. Je moet gewoon een beetje dimmen met je grote bek. Ja? Ja. Tot hola. Ik blijf echt voor altijd bij jullie. En ik zal heel netjes zijn, ik zweer het. Ik hou van je. Wees. Ze mist me niet eens. Ze is alleen maar blij dat ik weg ben. Het is niet waar, Daisy. Wel waar, ik ben alleen een last voor iedereen. Daisy, dat is echt niet waar. Hey. Oh, spelen, spelen. Jongens, jongens, een meisje. Ja, dit is een meisje. Ga weg, man. Ga weg, man. Ga weg, man. Lopen. Ja. Oké, klasse. Ja. Eén tweetje. Daisy. Ja, het gaat ook niet zo goed met Monique. Nee? Nee, helemaal niet goed. Maar in hun kop zit ze niet in hun kont. Ja. Ja. Ze lijken veel op elkaar. Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Wat doe je eraan, hè? Daisy gaat nooit uit zichzelf naar huis. Echt nooit. Zijn ze. Wat moet je? Hondje kopen? Voor je moeder? Die wil helemaal geen hond. Ja, geloof jij dat? Ja, natuurlijk wil hij wel een hondje. Echt niet? Ja, echt wel. Echt niet? Help je me eentje uitzoeken. Wist je dat? Natuurlijk niet.
Daisy. Het strand. De wind door je haren. Een klein blaffend hondje. Is dit nu volmaakt geluk? Hé, hey, hou eens op met een kluif van gedoe, zeg! Ik weet het niet. Zin ik jou ook zin in mij? Maar het lijkt er wel op. Oh. Ha, ik ben Shep. Ik ben Maria. En ik hou van kans. To get myself together, you waltz right in the door, just like you've done before, and wrap my heart round your little finger. Here you come again, just when I'm about to make it work without you, you look into my eyes and light those pretty lights, and pretty soon I'm wondering